Tijdens het Prinsenbal in het Veulen werden zondag de nieuwe hoofdrolspelers gepresenteerd. Als eerste kwam het nieuwe jeugdtrio tevoorschijn. Narlinda en het jeugdprinsenpaar Sanne en Dries voeren dit jaar de Veulense jeugd aan. Ik moest het best lang geheim houden, niet heel lang, maar... Wanneer ben je gevraagd? Ik ben gevraagd, ik weet niet zeker, ik denk 3 weken geleden of zo. En met wie heb je het allemaal gedeeld? Tegen wie mocht je je geheim wel vertellen? Alleen mijn familie. Ik heb het alleen aan mijn ouders verteld. Voor je vrienden was het allemaal nog een verrassing. Ja, voor mijn vrienden die wisten nog niet. En waar heb jij het allermeeste zin in met de vastenavond? De gezelligheid en er een feestje van maken. In de receptie en in Venray de optocht. De optocht van Venray. En dan hoop je op een hele mooie wagen natuurlijk. Ja, dat moet wel lukken. We gaan sowieso winnen. Want jullie hebben wel de eer hoog gehouden al. Want jullie hadden vorig jaar de cup gewonnen, toch? Ja, die gaan we dit jaar ook wel winnen. Ik heb geen twijfel. Als we niet winnen, dan moet ik tegen mensen gaan praten hoor. Niet veel later was het tijd voor de onthulling van de opvolger van prins Patrick I. Voor de befaamde 11 regels waarmee de nieuwe heerser wordt gepresenteerd, blikte Patrick kort even terug op zijn seizoen. Hoogtepunten, waren eigenlijk alleen maar hoogtepunten. We hebben een heel lang seizoen gehad. Heel veel dingen metgemaakt. Ja, misschien wel het grootste hoogtepunt was toch wel, ik denk de optocht de Venray. Ja, de wagenbouw was een hele mooie wagen gebouwd en ik denk de Pilas Cup gewonnen. En erachteraan nog echt een gigantisch feest hier in de zaal gehad. Dus ik denk dat dat wel het grootste hoogtepunt was dit seizoen. Hier is een geboren en getogen Venray. Hij woont nu aan een pas, een baan of een berg. Hij houdt al van een viersubsidieerd. Hij staat niet altijd veel op, maar is er wel druk bij. Hij heeft geen linkerhand. Hij moet zijn schoonmoeder nog leren kennen. Hij is pas op late leeftijd achter zijn sportief talent gekomen. Hij gaat dit jaar niet eens op skivakantie. Hij is geen eerste. Hij is al bekend met het APK. En als je dan vond hij niet nodig, want zijn kamerij maakt hem compleet. Mensen met de ene zo'n prins van het Datelevens, Hoe lang heb je hierop moeten wachten voordat je vandaag eindelijk uit mag komen? Nou, ze hebben mij 24 november gevraagd. Ja, en de eerste paar weken valt nog wel mee hoeveel ze lopen te gissen en te gokken. Maar op een gegeven moment, ja, rond de Alde, nee, en Kerst een beetje die kant, dan begint ze toch wel een beetje meer te gokken en te gissen en te doen. Ja, het wordt wel moeilijker. Het wordt echt moeilijker. Is het gelukt om het helemaal geheim te houden? Ja, ons papa is heel niks, kwam net naar mij toe. Hij zei, bij de Elder regelen wist ik nog steeds niet, dat heet weer. Geheim van ons mam. Alleen jullie mam is het dus? Nee, als mam is alleen. Ik heb tegen zijn mam moeten vertellen, want die moest, ja, ik heb net een huis gekocht. Moest ik als tekst weren en allemaal zo'n dingen. Ja, die wist eigenlijk als enigste. Het is grappig, hè? Hey, en je bent alleen prins, geen adjudanten. Waarom? Nou, ik denk dat, ja, in mijn eentje zou ik het ook best goed kunnen, denk ik. En er is toch de rook van 11 bij, bestuur is erbij, de vrienden zal er altijd bij zien, dansberietjes, er zien toch mensen altijd bij. Waar heb je de meeste zin in deze vastenavond? Ja, het is toch eigenlijk wel echt de optocht in Venray. Daar heb ik wel echt zin in. Echt. Je moet een cup gaan verdedigen. Ja, maar dat moet wel elk jaar. We willen hem 3 keer houden. Dus dat moet toch wel. Ben je ook een bouwer? Ja, ik zit wel bij de wagenbouw, maar ik heb eigenlijk een paar jaar geleden mijn kruisband afgescheurd gehad. Dus ik ben een beetje revalidatie geweest en met voetbal en tussen huishobbyen en allemaal zo'n dingen. Dus ik ben er eigenlijk afgelopen 2-3 jaar eigenlijk niet echt naartoe gekomen. Maar ik zit er wel bij. Ja, en nou wordt hij dus voor jou gebouwd. Ja, normaal doe ik dan altijd alleen de blanke lak spuiten, omdat ik dan tiet heb. Maar dat gaat dan ook niet. Nee. Het wordt heel druk de komende periode voor jou. Ja, de vereniging komt hierin en dan moet eigenlijk ook weer terug naar de verenigingen. Maar dat is allemaal mooi. Een beetje aan, ja, onvullend programma. Het is leuk om er ook heen te gaan. Elk recept is weer anders.
Maar ik heb wel echt heel veel zin in. Echt wel, ja. Dus vanaf nu, elk weekend, op pad. Ja, volgens mij wel, ja. Ja, elke zondag en zondag bijna. Nou eigenlijk geen smer of sleutels in de hand, maar vol gas door het Vasteloorsplan.